is je boy Jorel. Hey, vroeger had je voor elke situatie had je wel een nummer, toch? En vooral voor die liefdesgebeuren en zo had je gewoon een nummer die gewoon daarbij past. Weet je toch, wanneer je elkaar net had ontmoet en je bent op de eerste date en zo. En zij zegt van, ja, ik vind je echt een lieve gozer. En je bent anders dan al die anderen, want al die andere guys zijn allemaal players. En jij wilde gewoon even die extra emphasis geven op dat jij die guy bent, weet je. Dus jij kwam met die van, I am not your Casanova. Me and Romeo ain't never been friends. En het ging lekker, het ging goed. Je bent een tijdje met elkaar aan het daten zo. En je toch, het voelt goed. En je toch, daar beneden begint het ook te voelen, want ja, jullie hebben nog steeds niks gedaan. Alleen maar gekust. Alleen maar dat, weet je. Maar nog niet de boom, boom, boom. Je bent elkaar aan het teksten. En opeens denk je van, ik ga gewoon een sexy talk teksten. Dus je komt met. Every time I close my eyes, I wake up feeling so horny. Je bent weer een keertje met je vriendin zo op straat. En dan je ogen scannen. Pssst. Andere spannen, meid. Maar je wilt het niet laten blijken, maar je mind gaat. My mind is telling me no about my body. Maar je doet niks. Je doet niks. Je laat het gewoon gaan. Ja, van whatever, man. Ik heb alle vriendinnen, mooie meisjes, span, alles. En dan op een dag dumpt ze je ass gewoon. Dat is toch fijn, hè? Ze dumpt je ass gewoon. En ook voor die momenten heb je muziek. Want je voelt dat je een gebroken hart hebt. There's an icebox where my heart used to be. There's an icebox where my heart used to be. I'm so cold, I'm so cold, I'm so cold. Ja, jaren gaan voorbij. En op een dag kom je er tegen. Ze tikt je op je schouder. Ze zegt, hey, hoe is het? Ja, gaat lekker. Je ziet er goed uit, hoor. Dank je, dank je. Jij ook wel. Ja, dank je wel. En denk je nog wel samen? 0000000000000. That's how many fucks I give. Je bent elkaar aan het teksten en opeens denk je van, ik ga gewoon een sexy talk teksten. Dus je komt met. Every time I close my eyes, I wake up feeling so horny. I just can't get you out of my mind. Nope.